Dank u wel. De paasjes beginnen groter te werden, maar ze beginnen wel beter te blazen. Dat is toch ook een pluspunt, hè? Dan gaan we nu beginnen met de punten. We kregen nu Scherpkoper, meneer Van Werst zit er nu begint te komen. Die geven hem 7. Zwaarkoper, ook een 7. Slagwerk, 7,5. Muzikale, daar heb ik een 8 voor. Kloterieën. Ja, met het, ja, daar moet er ook een 8 voor geven. Zeker die kloterieën met die medailles. En ik heb voor de Sean Brouwing een 8,5. Dat is weer 38. Nou, dank u wel.